De natte zomer, die ook dit jaar weer vele vakantiegangers tot wanhoop brengt, bereikte een triest hoogtepunt toen zware regen- en onweersbuien over grote delen van het land trokken. In de radiostad Hilversum veranderden de straten in kolkende stromen, waardoor het verkeer ernstig bemoeilijkt werd. De rioleringen konden de tropische regenval niet meer verwerken, zodat het water op sommige plaatsen meer dan een halve meter hoog kwam te staan. Het water stroomde talloze kelders en garages binnen en bezorgde de bewoners heel wat overlast. Alleen de kinderen, die zich zonder zon toch maar vervelen, konden nu hun tijd nuttig besteden. In de verkeerstunnel onder de spoorweg bij het station steeg het water tot aan het plafond. En het duurde enkele uren voordat het hier weer was verdwenen. Tot zo lang was Hilversum het Venetië van het Gooi.